Als van der Februar der 8. 2023 zijn hier een stout niet bij Strookland geweest. En Emmerhaan, nu komen we her. En daar wordt hier van der met snijtop schuiven en met een haferbriem. En daar willen we een zeer schöne Maaltijd maken. Ik wil een video daarvan maken. En ik hoop die gleichen dort. En ik wil zeer dankbaar zijn voor alle gebeden. En voor mij denken als ik krank werd. Nu zijn ik wat uitgehaald zo meer. Moedig en ververen was. En ik hoop die zijn ook wel moedig en tevreden en dankbaar. En wel we ververen was. Ja, ik hoorde dan de andaba. Se me concedió volver. Hallo, hallo, van der is Februar de 8. 2023. Hallo, hallo, ik heb lang niet een video gemerkt en ik voel me nu weer nog fan. Zo, mijn jager van der morgen helemaal weer een video te maken. En ik hoop je genieten dat. Van Emmerhaan, ik heb van der een video gepland te maken. Dat is zeer einfach. Weil man hastig een grote herbergs vol jas kriegen, die kijken door de gardinen. Woe! Ja, zo'n grote jas, maar wat wel weer te meerdere toekens meer. Dan merk je zo'n stad. Dat is rein einfach, dat duurt niet lang. En dan ga je de ganze her mensen door fighten. En dat lijkt wat zeer schön schmecken. Deze maaltijd, dan heeft mal in New York City, in New York. En daar steeds maar wel aangevangen, vele jaren terug. En ik heb een beetje nu gelezen, een beetje gestudeerd. Er zijn vele geschichten waar het heeft aangevangen, dit nog dat, maar dat is een man. Dat weer een Mexikaner. En vele jaren terug, in 1920 en vielleicht nog later. Er weer zeer fertig zo'n stoers. Weet je, wo twee gasten top komen, door op de weer aan een stoer, dat naast zich bodega. Dat is, dat op die stoer, dat zijn vielleicht een beetje spekker. Dat weer een spekkerstoers. Daar hebben die alles bij wat die fehlt. En zeer fertig wordt er nog heute eten verkauft. En deze man, dat ze zeggen, die had een klaps gebroed door, voor de kunden door, wat hij had, de kleertjes. En nu had hij, kijk ik ronde, nu had hij maar niks in de ronde 2 bakjes. En de klaps, die weer meer scoren, en wat er nu, we hebben niet ronde 2 bakjes, hoe zou die klaps dan nu nemen? Zo wat er dan doen, dan nemen we de klaps, dan dat er een beetje fijn haken. En dan dat er nog een beetje gebroedde zippelen even, een beetje kjeese even, en dan hadden we zo'n legeltje. 2 bakjes, dat naast zich hoagies, of vielleicht ook baguettes. Zo'n een legeltje 2 bakjes, ik wil je het wezen. Dan dat er dat vlees tussenin, dat fijn gehakt, weet je, en hij milkt het nog een beetje fijn wegen. Hij hoort dat hij zei slechte teen, vielleicht een kleine teen, want hij kon hem eerst niet geven. Zo dan had hij zo fijn gemerkt, dat ik beter te geven voor zo'n mensen, wat de trouble hadden, met teen, of kleine teen hadden, of kan je best van glittertje, ja. Maar Emmerhaan. En dat is wat ik al aangevangen heb, dat is wat ze zijn. En dat naast zich chopped cheese sandwich. Dat wordt we op dit vielleicht namen een verhackta cheese sandwich. Dat is vlees en dat is cheese, dat wordt zo fijn gehakt en dan dat in zo'n strome 2 bakje nemen met grains, alles uit. En ik wil een krak wijzen waar het gemerkt wordt. En ik wil je ook wijzen waar het zit, want een hastig afverhaft staas krijgt en dan zich je direct schrakelijk op en dan moet er daarna proberen ruhig te maken. Maar Emmerhaan, ik hoop die gleichen dit. En ik hoop dat wat zeer schön smaken. Dat is einfach, dat duurt niet lang. En dat smaakt zeer schön. Hier bij Strookland. Chopped cheese sandwich. Een verhackta cheese sandwich. Maar wat we hier van jou is. Oeh, dan wordt je wel weer chicken. Oeh, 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 oeh. Dat wordt weer van jou wel door een zo'n maaltijd meer, wat er einfach is. Dat smaakt zeer schön. Dat braucht niet veel tijd. En dan komt het niet schrikkelijk stier. En dan ga je de grote her mensen feiten, wanneer die afverhaften jungen komen. Ja, stop eens hastig op dem Haft zijn en die handen door niet heb verloten. Zo, nu wat die dat Rezept merken, dat Video merken met al dat Scheine door.
Kann ich gerade hier Menschen feigen und dann kleine Water schön schmecken. Okay, da wird ich wissen, was wir für Speise brauchen für das Fleisch, was wir wollen reinmachen. Das nennt sich Goya, Adobo. Das ist all-purpose. Das kann ich brauchen für Fisch und Heine und Rindfleisch, Schweinfleisch, Klaps, Gereins. Für alles. Das hat comino das ist cumin. Da sind viele Sorten, das ist eine grüne Schrift. Und das ist die Original, was sie da brauchen, da in New York, für den Sandwich, was ich will merken. Weil das nicht haben, dann merkt ihr das selbst. Ich will nicht wissen, was wir für Spezies brauchen, um das zu merken. Das haben wir in einem mexikanischen Stuhl kaufen. In Winkler, Manitoba, weil ihr das nicht haben, dann merkt ihr das selbst. Ich will nicht wissen, was das gemerkt hat. Das ist sehr einfach. Nu will ich nicht wissen, weil ihr das schon merken, das ist Goya, Adobo, Spezie, mexikanisches Fleisch, Salz, weil ich dort nicht kann schreiben, dann merkt man es das selbst. Ich lege das anyway einmal selbst zu merken. Und nu will ich wissen, wo wir das tun. Hier haben wir 4 Kuffel, gruvet Salz, Quarter Cup kosher Salz. Hier haben wir 1,5 äteläppel, 3 oregano, mexikanischer, und je kann anderen oregano brauchen. 1,5 tablespoon dried oregano. Hier haben wir 2 äteläppel gruvet schisnick pulva, 2 tablespoons granulated garlic. Hier haben wir 1,5 äteläppel gruvet zippel pulva, 1,5 tablespoon onion powder, granulated. Hier haben wir 2 teeläppel schwarzer gruver Päppa, 2 teaspoons black pepper. Hier haben wir 1 teeläppel feine turmeric. Ich will Ihnen wissen, was das ist. Ich will Ihnen ein Bild nehmen von. 1 teaspoon ground turmeric. Hier haben wir 1 teeläppel feine cumin. 1 teaspoon ground cumin. Comino auf Spanisch. Mexikaner brauchen dort viel. Und hier haben wir 1 äteläppel Paprika. Das ist 1 tablespoon Paprika. Das ist optional. Nu können wir das alle topieren und dann haben wir das selber aus das. Und dann wird das vielleicht noch so gut scheiner schmecken. So, nu kijk er mal. Nu werden wir das alle topieren. Hier haben wir den Salz, Oregano, schisnick pulver, garlic powder, zippel pulver, onion powder, gruvet päppa, coarse pepper, turmeric, and hier haben wir cumin, comino, hier haben wir Paprika. Das sind 8 verschiedenste Spezien. Ja, nu kijk er mal. Nu doen we dat fan dergerieren. Ja, nu hebben we nog wel een beetje bezien, dat we een beetje traditioneel, maar nu kijk er mal. Dit is nu rijdt, dit is vleeszout. Dat ga je brokken met vis, met rindvlees, schweinvlees, heinevlees, camarones, shrimp. Wat immer dat kruiwelt en kript en schwampt en vliegt, dat ga je dit met erzouten. Dat is zeer einfach te merken. En daar heb je dat niet kijken, dit is meer $5, dit doosje. En dat is ook handig, want dat kan je dat kijken. Maar als je dat zelfs merken kan, wieso niet? Du, kijk maar. Dit zit sowieso nog met een Messer een beetje smaken. Ik wil je dat mal wiesen. Dat heeft vielleicht niet opgeschreven, maar anyways, nu kijk maar. Dit zit een beetje bloos. En dat is oké, dat is alle fijn. Maar dit kijk maar. Dit is dat zelfs gemerkte. En dat is wat we morgen willen brokken. Om onze maaltijd merken. Dankeschön. En vandaag wordt we gleich zelfs 2 bakken te bakken. Ik wil je wijzen waar we deze broodjes bakken. Die legeltje, die namen ze huggies. So, dat sei einfach. Nu wil ik je wijzen wat we er te brokken en waar we die merken.
Okay, that's what we waren brokken zum de broodjes maken. Ingredients for those hoagies. Hier hebben 2¼ theeläppel heef, 2¼ teaspoon yeast. Hier hebben 3,5 kuffel witted meel, 3,5 cups white flour all purpose. Hier hebben 2 äteläppel witte suiker, 2 tablespoon sugar. Hier hebben 2 theeläppel gruvet salt, 2 teaspoons kosher salt. En hier hebben we 1 dradel kuffel warm water van ongeveer 110 graden Fahrenheit. 1/3 cup of warm water, 110 degrees Fahrenheit. En nu gaan we dat topereren, de heef uiteren. Oké, dan gaan we de heef nu maar uiteren. Hier hebben we een kampje, nou hier van ongeveer 1 dradel kuffel water nemen. Dan doen we de heef erin. En dan doen we dat twee daar hier. En dan gaan we dat per stuk 10 of 15 minuten zetten laten. Warm water and yeast. Let it sit for 10-15 minutes. Zo. Maar dat is afhankelijk van te schuimen. En dan weten we dat het de heet schoft. En dan gaan we dicht hier. Oké, dan gaan we maar een beetje dicht hier. Eerst waar we dat eeuwige belevende water wat we eerst niet gebruikt hadden, waar we hier nemen. Waar we den suiker hier nemen. We hadden een klein beetje suiker houden. Eerst een beetje maken heef. Dat helpt de heef met alle goeden. Hier den zout. Nu met het water en het zout en suiker wordt het hier knippen tegen hier. Dus dat. En dan nu check hem al. Dus de heef die heeft zo fijn geschuimd. Dan weet je dat die schoft. We worden hier met de fijn tegen hier. Check hem al daar. En dan vangen we aan de meel erin, zageltjes. Deze hier en deze hier. Maar kijk waar we de meel er allebei aan en dan worden we van te kneden. Ik weet niet van die deegjes eruit is. Zo, nu gaan we de meel er al aan. Nu kan je zien, dan hebben we de deeg al zo vorig. En wat moet zijn, dan doen we hier nog maar bij ons een beetje met meer meel maken. Ja, we gaan nu hebben we deze deeg van ongeveer een stuk 10 minuten, 15 minuten durchkneden. En dan wil ik je wijzen wat we het nächste Mal worden doen. Oké, nu kijk je maar wat we hier wat van Zaya van deeg gaan. Den hebben we nu een stuk 10 of 15 minuten Zaya van gekneed. En weet je wat we hier gaan? Weet je maar van dit is zonnebad, als we laatst hebben den hier met al zijn spijsje erbij. Dan had ze compact butter. Dat zal een 4 kuffel. We worden een 8 kuffel. Dat zal je weinig butter, maar ik dacht zo wegen, die zijn fijne sandwiches wel merken, da wo we deze spijsje butter hier man kneden, nu worden we dat hier dicht kneden en den deeg, maar dat ganz dicht gekneed is, en dan willen we den gaan laten. Zo, nu hebben we de butter hier zo fijn aan deze deeg gekneed, dat zit meestens van de vlees man zijn, maar dat zijn dus de spijsje van de butter. En hier is dit fijn. En dan komt dan, waar we den met plastic fijn onderdaken. Krijg ze start. En dan waar we den hier zo krijg ze start. Dan weer dan warm nemen. En dan den handdoek er nog een beetje even. Zo, kijk hem al. Dat zag ik nog de worstdrukland aan. Nu hebben we den laten gaan voor de stunde zo, wat ik verdobbeld heb. En dan hebben we hoagies maken. Zo een enkel hier 2 bakjes. Oké, dat is nu eingestellt, dus we den deeg hier hadden een ruwe zaad. Nu kijk mal. Wat zeer fijn heeft het zich nu verdobbeld. Zeer fijn. Nu wel weer uit van ongeveer. Wat is een fijne deeg, maar kijk mal. Dat moet je even nog schenken om dat met die ram spelen, niet zo? Ja. Nu wel weer van ongeveer een stuk saus bitter snijden. Ik wil hier mal wijzen, we hebben hier een deegsnijder, en waar ze staat. Ik weet niet of het wordt lekker, maar we willen ongeveer 6 bitter maken. En dan gaan we dat een bols maken. Dit heeft dan nu 5 gegeven. We willen ongeveer 6 maken. 6 en dan willen we zo'n ronde bols maken, check hem al daar. Bitter nog groter. En dan wil ik je wijzen wat er aan het nächste wordt, dan wordt alles aan van dat bolsje gemaakt. Oké, nu hebben we hier 6 balls gemaakt. En dan hebben we een van deze balls. En dan een beetje steekt met de hand, een beetje stoot. Dus
So, kijk man, dit zo länglich merken. En dan neem je dat zo steed. En dan doe je dat zeer neervallen. Door nog waar ze staat. En nu vals merken. En dan doe je een beetje steed. Zo, kijk man. Dan ga je den eruit. Weet je nog helemaal wezen. Ik heb het dan zo merken gewerkt. Op een hand. Dan war er een beetje staat. En dan waren ze neerkneden. En nu eng zijn. Door ze staat. En dan deed je een beetje overal. Kijk hem op. Maar bloos nog eenmaal. Kijk zo. Ja, en dan die waren kon je dan een beetje van de zijde wijzen waar ze staat. Dan eenmaal zo neer kneden dat het er nu eng is. Ja, kijk zo. Ze staat. En dan deed je een beetje steed. Ja, kijk hem op. Waar die alles zo staat. En dan willen we die gelopen gaan, wat die zich verdobbeld hebben. En daar willen we die bakken. Wow, daar kijk hem op. Nu hebben we die alle uitgerold. Nu gaan we die toedaken hier warm nemen. Wat die zich verdobbeld hebben. En daar willen we die bakken. Oké, nu gaan we hier een stukje gaan. Wat we dan weer doen is, dan gaan we een klein beetje bespreken met water. Eens gedaan met rijve eieren, maar we gaan hier nu rustig eieren. En dan gaan we die hier met een viertelzaal een beetje afsnijden. Kijk, ze staat. En eens wat die doen is, die doen die bloos. En de meeste staat lang afsnijden, maar we worden van die een beetje schroets. En dan viertelzaal. En dan, wat we dan weer doen is, we gaan hier nog een beetje wat ze naam sesame seed. Dat zijn zo die kinderen wat ze gewoonlijk op de klapsverwakjes hebben. Waar die er een beetje op. En die brokt niet weinig wel, maar die niet gaan, dat is geen trouble. Dus kijk maar daar. Zeer schijn. Dus, nu zijn die rijp te bakken. Nou ja, dan houden we in de oven nu wat 375 graden Fahrenheit. En dan willen we die hier nemen. Dat duurt vielleicht vrij voor een stuk 20, 24 minuten. Wat die smaakbruin zijn. En dan zijn we rijp te monkas maken. Oké. En hier hebben we helemaal 3 stuk. Wat we naar de hoggies. En daar steht so Schluss überschnitten, der wurde dann mit zerstört. Das ist schon mal die Pan Blanca dann, wo du an der Meer bei Viertelzahl lang schneiden. Und dann muss ich mal da was schmacken lassen. Der andere, der wieder Schrutz. Und diese da dann gleich lang. Oder noch mal ein klein bisschen so ein Sesame sutig über. So was über die Klops, Zweiback-Klops, Zweibackjes Hand, guck mal. Dat brok was schrijven veel, maar dat hand gaat, maar ik dan moet je dat ook toch. Maar kijk hem op. En dan gaan we die opbakken. Zit was zeer smak. Oh, nu kijk hem op, dus de eerste zout eruit. Kijk hem op. Go zit het. Oh, yes. Nu moet het van vlees vliegen en dan omkasseren. En dan gaat de tweede zout nemen. Dat heeft zaarstek gegeven. En wanneer je wel meer werkt, dan moet je het recept stabelen. Ja, dankzij. Oké, dan wil ik je wel wijzen, wo einfach dat is, wat we wel van de auto's merken. En wat dat maar voor einfache dingen zijn. Hier hebben we gemoldet rindvlees, ground beef. En hier hebben we dat vleeszout wat we eigereerd hadden, dat weet je kunt. En hier hebben we de zippel. Hier hebben we de bakkeljan. Hier hebben we salut. En hier hebben we dan 2 broodjes, waar ik in die Schweiz, waar we die gemerkt hadden. En hier hebben we meer zo'n sneden, slices, kjeese, wat we op stuk hebben. Want je niet zo'n kjeese hebben, dan brok je andere kjeese. Maar dat is wat in New York gebruikt wordt. So nu werden we dat alle uitmerken, wat je dat wezen. Wo einfach das ist und wo dort wird schön schmecken. Dann setzen wir, so einfach ist das. Hier haben wir die Klops gemerkt. Das ist bloß ground beef, Rindfleisch gemoldet. Das ist nichts mank. Du hast hier bloß das Salz, was wir haben eingeriert. Hier haben wir unsere Bakkeljan, Reive Zippeln, mit Salut. Du haben wir fein geschnittene Zippeln, was wir wollen mit Bruden. Und du haben wir dann das Fleischsalz, was ich gewesen hat. Und hier haben wir die
Stremels oder die Slices, die Schneiden Käse, was ich gekauft habe. Und hier haben ein klein bisschen Olivenoil, die kann je dan zo'n oil brücken, geweldig. En wat je wat, want je niet zo'n Fleischsalt is dit haben oder Chipchen oder whatever, proef mal bloß Salt und Päppa und vielleicht ein klein bisschen schisnick-pulver, weil je dort haben, proef je dort hier mit etwas zu strehen. Das ist alles, was ihr braucht. Wo ihr sein, wird es scheint dort was schmecken. Okay, dann. Wir haben diese Grill hier heute, wo wir ein klein bisschen Olivenoil ab. Ja, hier auch ein kleines bisschen. Hier doen we de zippelen op dit ding, dan willen we er nog fijn bruin broden. Hier op dit ding. Zo, we zeggen ja, maar de zippelen moeten helemaal het eerste. Zo, dan willen we op dit ding. En dan hier op dit ding, doen we dan den klops. En het eerste wat we willen doen is, dan willen we hier zo'n zout even. Das wir haben eingeriert. Und das ist alles, was auf diesen Klopsen abworden. Am besten ein bisschen dort. So. Nu werden wir den am besten fein bruin broden. Und dann wird ich wissen, wo wir das eben hier tun. Na, setz mal, das fängt an Schmack zu lassen. Das Häppler wird fein bruin. Der Klops, als dann eins die Mess kriegt, bruin genug. Dann wird den andrehen. Und eins zu sagen, vielleicht, na, wollen wir denn nicht bloß feine Fleischbroden? Nee, das ist ganz was anderes. En dat heeft een bijzondere geschmack. Ik wil je het wezen. En klops, krijgt es klops. We willen niet laten das klops merken. Nee, dit is ganz wat anders als klops. Dat zit nog klops. Dan worden we fijn haken. En dan de zippel even met dat Käse. En dat geeft een ganz ander geschmack. En dat schmeckt sehr schön und besonders. Ja, nu kijk mal. Nu wollen we deze omdrehen. Nu kijk mal, wat schmeckt. Das reicht erst. Dan wollen we dit hier ook. Dan knippen we met dat zout even zo. Dat is alles wat je doet. Kijk, het zout even van dat wat we gaan eingericht. Nu waren we dit ook fijn bruin broden, wat de meest goed is. En dan wordt je wiegen, waar we den waren verhaken. Nu zitten de zippelen zijn zo meer goed. En dan nemen we dan den band. We gaan een klein beetje met butter gesmeerd. Waar we den hier een klein beetje ruischen. Check mal, der fängt al aan. Een klein beetje een gewicht op. Wat een klein beetje plat wordt. En nu check mal, dat klops, dat is zo meer goed. Nu check mal, dit wordt een aan chop. Kruis is dat. Ja, nu check mal. En je wondert wat als je eerst schijt met dit en je moet het vlees. Ik wil je één ding zeggen. Dit geeft een ganz andere geschmack. En dan doen we hier Käse op. En dit, zo krijgt ze dat. En dan wat we dan doen, is dan nemen we ons een groepennaaksel. En dan doen we dat met z'n eeuwen, dat de Käse fijn versmelten is. En daar willen we onkas eten. Je kijkt hem al, nu staat er eruit. Wat laat je vandaar? En du hast de tweebak. En nu willen we den eruit merken. Oké, daar willen we ons nu mal den chopped cheese sandwich eruit merken. Het eerste wat we willen doen is, waar we een beetje mayonaise hebben, zo staat. Waar je dat leggen, maar niet, dan laat je dat uit. En dan het nächste hebben we hier een beetje wat ze naam zamp, mustasa, mustard. En het nächste wat we gaan is hier een beetje ketchup. Doe een beetje ketchup, zo staat even. Doe, krijg ze staat. En dan doen we onze gebrodene zippelen hier zo'n beetje even. En weet je wat, want je hebt eens wel een beetje extra is wat schijnt er op, dan doe je nog maar een beetje pilsje brood en doe je dat nog een beetje staat even. Doe, krijg ze staat, die kijk maar. En nu word je maar wezen. Nu wel we. Kijk hem op. Dat, kijk door, krijg ze staat. Paprika. Ja. Dat staat even dat vlees in den Käse. En dan, wat we dan doen, dan nemen we nog. En dan doen we nog een beetje bakkeljan even. Krijg ze staat. Ja, en dan een beetje klein salut. Ja, kijk maar dat. En dan, dat zal weer kuim niet zijn, dat je hier er niet napo, maar ik krijg hier nog een beetje guacamole. Ik dacht, ik wil dat ook nog een beetje even, dat daar je bloos niet zijn. Maar weer het leeg, krijg je dat ook meer, en dan je dat ook nog even. Ja, ja, dit wordt ik geloof dat muur op te rieten, maar die wordt afbieten. Ja.
Dan gaan we den toedaken. Dat wordt een beetje vater zijn. Dat wordt een beetje een schwinerie geven. Maar we zijn helemaal waarschijnlijk dat je hebt nog een schwinerie. Door. Krijg je zout. En dan gaan we den dus dit erhalen. Hier dan weer als een goud papier. Dan laten we dit voor 3 minuten zetten. Zodat alle durchtraken dit. En ja. Straks staat nu al met schwinerie opnemen en alles. En daar gaan we eten. Woep! Nu gaan we die mal in de half snijden. Dit is een chopped cheese sandwich. Dan kijken we eens waar het in zit van bijen. Hier. Die kijken. Wil je dubbel van dichtbij wezen. Oh, ja. Ja. Kjeese fan versmallen. En wat je wel, je kan er nog iets extreemels toe brood wat je wel, maar dat bloos je rood staat. Zo, nu willen we eten. Oké, dan willen we mal eten. Dankzij waar dat we hier kunnen zijn. Ik ben zeer dankbaar. Ik ben maar gewoon uitgehaald. Wie een beetje krank, verkeerd en fiber en dit en dat en dat, maar helemaal. Alles is wat fijn. En ik ben dankbaar dat we waar kunnen eten. En dan zout eten. En dankzij voor jullie alle, jullie vrienden, ik wil jullie alle reizen. In Mexico, in de States, in Canada, in Bolivia, in Paraguay, in Argentinië, wo immer meine kijken. Ik heb sogar hier, die kijken me in Siberië, in Rusland en in China, ergens voor. Ik wil jullie alle zeer reizen en God, die is alle wegen, ganz van de wereld. Die is alle wegen met jullie. En mag God jullie wiedersehen. En nu willen we eten. Het eerste maken we dan, waar als een sted, ik kan me niet een groot bolletje kijken, dan moet ik zo'n medelje het bolletje kijken, of dat schauten doet. Nu gaan we dat maar smaken. We hebben het al een stukje niet gedaan, maar bij Emma gaan, ik laat dat wat een knackse schijn smaken. Wow! Das Messer ist von der Blitz hier, wo er schlägt. Wow, wordt helemaal niet bestje. Oké, Emma gaan. Dit is, zoals ik al zei, een einfache maaltijd. Maar het is een schöne maaltijd. Dit is smaakt anders als klaps. Dat is een beetje anders gereid. Zo, met een klaps is met rijstbroden. En dan in veel meer dan dat kjeese even. Ik had dat vielleicht een beetje anders gedaan. Eerst maak je de zippelen erop. En dan de kjeese erop. Zo. En we gaan. Zoals ik zei, je kan daar ergens wat anders nog bij. Want je niet zo'n vleeszout hebt, dan je bloß zout en peper, vielleicht een beetje schisnickpulver weer dat leggen. Dat wordt ook zeer schön smaken. Maar proef dat mal, proef mal wat niet. Proef mal wat niet. En dit is een beetje een grote vater. Zo dan moeten we maken dat muil met er nog groot oprichten. Maar ik geloof dat wordt zeer schön smaken. En dat zijn dan de frisch gebakken tweebakjes. Heb je het ook gewezen wat iemand gebakt? Zo, je kan u hem stoer kijken. Maar het smaakt immer beter wanneer die zelfs bakken dat. Zo nu gaan we die moeten smaken. En vandaag kocht ik me nog gisteren een Mexicanische kook. Zullen we die nog op de hartmond her. Wow! Oh, wat krengelschnitzer. Dan schijn über dit smaakt, über schijn, über dit smaakt schijn. Dan met die frasje, je ruist de tweebakjes door. Dit is met arbeid geweest. Voor mij dat weer meer, maar ik wil niet zeggen dat het met het geweest. De tweebakjes kan je dan immer en vooruit bakken. Bij de afvrieren, ga je immer uit. En dat vlees, gemolden vlees, nu met zo'n vleeszout even. Dat is alles, kleine eieren, hoe je dat broodtremmels te maken, nuttig. Smaakt blauw, zal eerst verdraaglijk zijn.
I cooked you out my duck and loop me right down time. Wow.